Learn Dutch. Scheidbare werkwoorden. Separative verbs. Binnen gaan. To enter. Hij gaat het huis binnen. Hij gaat het huis binnen. In het Engels, he enters the house. Synoniemen van deze werkwoord is betreden, binnenkomen. Learn Dutch. Bijhouden. De betekenis van bijhouden is to keep up. Bijvoorbeeld, ik hou mijn werk bij. Dat betekent I keep up with my work in het Engels. Synoniemen bij blijven, bij werken. Learn Dutch. Afzeggen. In het Nederlands afzeggen, in het Engels to cancel. Voorbeeld, zij zeggen de afspraak af. Dat betekent in het Engels, they said that the appointment is cancelled. Synoniemen, annuleren, opzeggen. Annuleren, opzeggen. Nederlands leren. Afsluiten. That means in English to close off. If we try to give example, zij sluit de deur af. Afsluiten. She closes off the door. She closes off the door. Synoniemen of afsluiten is beëindigen, dicht doen. Afsluiten. Ophalen. Ophalen. To pick up. Hij haalt het op. Hij haalt het op. He picks it up. Ophalen. To pick up. Learn Dutch. Uitzoeken. To figure out. To figure out. Je zoekt uit. You figure out. Je zoekt uit. You figure out. Synoniemen uitvinden. Onderzoeken. Nederlands leren. Afmelden. Log out. To log out. Ik meld af. Ik meld af. I log out. Afmelden. Learn Dutch. Meelachen. Laugh along. Hij lacht mee. Hij lacht mee. He laughs along. He laughs along. Hij lacht mee. In Dutch, aanmaken. In English, to create. For example, ik maak een account aan. In English, I create an account. Synoniemen van aanmaken, opzetten, vormen. Opzetten, vormen, aanmaken. Opbellen,
Opbellen. To call up. Zij belt hem op. Zij belt hem op. In English, she calls him. Opbellen. Learn Dutch with me. Uitkijken. Watch out. Uitkijken. Ik kijk uit. Ik kijk uit. I watch out. Nederlands leren. Afmaken. To finish. Afmaken. To finish. Ik maak het af. I finish it. Ik maak het af. I finish it. Nederlands leren, dat betekent learn Dutch. Afbreken. To break down. Ze breken het gebouw af. Ze breken het gebouw af. They break down the building. They break down the building. Synoniemen. Neerhalen. Slopen. Afbreken. Opruimen. Opruimen. To clean up. Voorbeeld. Zij ruimt op. She cleans up. Zij ruimt op. She cleans up. Learn Dutch. Opstaan. Opstaan. To get up. Wij staan vroeg op. Wij staan vroeg op. We get up early. In English and in Dutch. In English, to dry off. In Dutch, afdrogen. For example, ik droog de borden af. I dry off the plates. Ik droog de borden af. I dry off the plates. Afdrogen. Synoniemen. Afwegen. Drogen. Opspringen. To jump up. Opspringen. To jump up. Zij springt op. Zij springt op. She jumps up. She jumps up. Zij springt op. In het Engels, she jumps up. Laten we andere zin kijken. Uitnodigen. To invite. Uitnodigen. To invite. Je nodigt haar uit. Jij nodigt haar uit. You invite her in English. In het lessen of in het les, we gaan scheidbare werkwoorden van Nederlandse taal leren. Uitmaken. To break up. Hij maakt het uit. Hij maakt het uit. He breaks up. Uitmaken. To break up. Hij maakt het uit. He breaks up. Learn Dutch. Opschrijven. Opschrijven. Write down. To write down. Ik schrijf het op.
Ik schrijf het op. Opschrijven. I write it down. I write it down. Ik schrijf het op. We are learning Dutch. Aantrekken. To attract. Hij trekt veel klanten aan. Hij trekt veel klanten aan. He attracts many customers. Synoniemen van aantrekken zijn verleiden, lokken, aantrekken. Learn Dutch. Invullen. To fill in. Please do not forget to subscribe or comment to this channel. Hij vult het in. He fills it in. He fills it in. Hij vult het in. Vullen. Nederlands leren. In zin. In zin. To realize. Jullie zien het in. You realize it. You realize it. In zin. Learn Dutch. Weggaan. Weggaan. To live. Wij gaan weg. Wij gaan weg. We are leaving. Weggaan. Synoniemen van weggaan. Vertrekken. Verlaten. Vertrekken. Verlaten. Afwassen. In het Nederlands afwassen. In het Engels to wash up. Voorbeeld, ik was de borden af. I wash up the plates. Ik was de borden af. Synoniemen van afwassen, schoonmaken, schrobben. Learn Dutch. Meelezen. Meelezen. Read along. Jullie lezen mee. Jullie lezen mee. You read along, not realize. Meelezen. To read along. Jullie lezen mee. You read along. Langskomen. To drop by. To drop by. In English. In Dutch langskomen. Hij komt langs. He drops by. Meedoen. To join in. Ik doe mee. I join in. Meedoen. To join. Ik doe mee. I join. Laten we nog een keer kijken. Weggaan. To live. De betekenis van to live in het Nederlands weggaan. Voorbeeld, wij gaan weg. We are leaving. Synoniemen van weggaan zijn vertrekken, verlaten. Vertrekken, verlaten, weggaan. We are learning Dutch. Wij zijn, of wij kunnen het zeggen dat wij leren Nederlands. Afnemen. To decrease. Het aantal neemt af. The numbers decreases. Synoniemen van afnemen.
verminderen, dalen, afnemen. Hartstikke bedankt voor het kijken. Tot volgende les. Vergeet niet abonneren, delen, recommenteren, geef een reactie, liken en ander iets. Hartstikke bedankt en tot volgende les. Thanks for your watching and see you next lesson.